Rederij Waddentransport van Skielge is al haast 30 jaar vracht vervieren tussen Haas en de eiland Vlieland en Skielge. Een fusie zou grote voordelen opsmieten kennen van de Skielge rederij EVT. Waddentransport heeft zijn eigen laten losse faciliteiten, zowel op het schip als in Harlingen en op de Schelling. Ja, dat is natuurlijk een stuk eenvoudiger ten opzichte van die gekke venstertijden aan de Rijksaanleginrichtingen. Dus daarmee wordt het ten aanzien van de vracht, of zou het een stuk makkelijker worden. Het is net voor het eerst dat Waddentransport peteren aangeeft hoe de mogelijke fusie. Ja, er al zit de rederij met Doeksen om tafel. Dit is hoe op neer het draait. EVT had lijkt wel hoop dat zij er wel uitkomen zullen met Waddentransport. Verkennende gesprekken hebben geleerd dat we best wel ergens kunnen komen. We hebben natuurlijk een gezamenlijk belang, dat mogen duidelijk zijn. Waddentransport vaart al 28 jaar tussen Harlingen en Terschelling en heeft ook moeten strijden voor aanlegvergunningen, het gebruik maken van de Rijksaanleginrichting. In hetzelfde schuitje zitten wij. Ja, dus dat er raakvlakken zijn om iets gezamenlijk te doen, dat sluit ik niet uit. De EVT wil hem nou eerst concentreren op het in de veert brengen van haar Nijenboord te Spathoek. Daarna wordt er verder zoen naar de gearworking. Doeksen liet weten dat zij de fusie rustig afwachten en nog geen bedreiging joggen.